In deze aflevering nemen wij u mee naar het Maastricht van vroeger. U gaat bijzondere beelden zien uit de geschiedenis van deze stad. We kennen de hoofdstad van Limburg als een Bourgondische stad waar altijd iets te beleven valt op het drukke Vrijthof. Waar de oude Servaasbrug een prachtig uitzicht biedt over de Maas. En waar het heerlijk struinen is door de historische straten en steegjes van de stad. Maar Maastricht is meer dan dat. De stad heeft een lange geschiedenis die teruggaat tot de Romeinse tijd. In het stadscentrum zijn nog veel resten. Kijkt u mee naar deze aflevering Mijn Maastricht. Kloppend hart van Maastricht is het Vrijthof, ofwel de Friedhof, zoals Maastrichtenaren zeggen. In de vroege middeleeuwen is een Vrijthof een voorhof van een kerk, in dit geval het voorhof van de Sint-Servaas. De Sint-Servaaskerk is vernoemd naar de beschermheilige van Maastricht, de heilige Servatius. Hij is de eerste bisschop van Maastricht. Als hij sterft, wordt zijn graf al snel een bedevaartplaats voor honderden pelgrims. Naast de Sint-Servaaskerk heeft Maastricht nog tientallen andere prachtige kerken. De hoofdstad van het katholieke Limburg kent meer kerktorens dan fabriekschoorstenen. Zo bepalen ook de Sint-Jan met zijn hoge toren en de Onze Lieve Vrouwenkerk het profiel van de stad. Maastricht heeft een historische binnenstad met zeker 1400 monumenten, waaronder stadspoorten, vestingwerken en stadsmuren. De Helpoort is de oudste stadspoort van Nederland en maakt deel uit van de eerste stadsmuur die in de 13e eeuw gebouwd werd. Maastricht heeft een eeuwenoude geschiedenis en is misschien wel de oudste stad van Nederland. Al aan het begin van onze jaartelling wordt Maastricht bewoond door Romeinen. Ze noemen de plek Trajectum ad Mosam, ofwel doorwaadbare plaats in de Maas. Maastricht is in de loop van de eeuwen vaak aangevallen vanwege haar strategische ligging aan de Maas. Daarom zijn er een groot aantal verdedigingswerken gebouwd, sommige zelfs onder de grond. De muren en poorten geven Maastricht het karakter van een vestingstad. De uitbreidingen van de stad leiden tot het vooruitschuiven van de verdedigingswerken en het ontstaan van nieuwe fortificaties van grote omvang. Zo werd Maastricht in de 17e en 18e eeuw uitgebouwd tot een van de sterkste vestingen van Europa. Kenmerkend voor de bastions uit die tijd is het netwerk van onderaardse gangen dat in de vestingoorlogen van vroeger een rol van betekenis vervulde. Een groot aantal van deze gangen, die in de militaire terminologie mijnen heten, is weer toegankelijk gemaakt. Sommige ervan zijn door vijandelijke legers aangelegd, die zo onder sleutelposities van de belegerde stad hoopten te komen. Op dit kruispunt was vroeger een wachtplaats voor soldaten. Via deze gaten kwam lucht in het gangenstelsel dat verschillende niveaus kende, die door trappen met elkaar verbonden waren. Dankzij de restauratie van deze galerijen en van de bastions waarvan zij deel uitmaken, kan de 20e eeuwse bezoeker zich nu een indruk vormen van de wijze waarop Maastricht zich in het verre verleden tegen aanvallers te weerstelde. Op deze maquette zien we hoe Maastricht er in de 18e eeuw uitziet. Het stadsbeeld is niet veel veranderd. De Onze Lieve Vrouwenbasiliek en het stadhuis op de markt sieren nog steeds het centrum van de stad. En natuurlijk zien we op de maquette de eeuwenoude Maasbrug die de twee stadsdelen aan weerszijden van de Maas verbindt. Tijdens de Tweede Wereldoorlog in 1944 wordt Maastricht zwaar gebombardeerd door geallieerde vliegtuigen. Er vallen veel slachtoffers en hele wijken worden vernield. Het bombardement vindt plaats op vrijdag 18 augustus, nog geen 3 weken voor de bevrijding. De dag zal de geschiedenis ingaan als Zwarte Vrijdag. Niet alleen is groot materieel verlies geleden, doch er zijn ook zeer vele slachtoffers gevallen.
Vele ouders treuren om het verlies van hun kinderen. De stad Maastricht ligt in een breed dal waar twee rivieren samenstromen. De Grote Maas en de Kleine Jeker. De ligging aan de Maas zorgt niet alleen voor een prachtig stadsbeeld, maar is ook gunstig voor de economie van de stad. Producten gefabriceerd in Maastricht en omstreken kunnen direct langs de Maas naar andere bestemmingen vervoerd worden. De ligging van Maastricht aan de Maas heeft ook zijn keerzijde. De Maas is een regenrivier en bij neerslag stijgt het niveau van het water snel. Regelmatig komen de Maasoevers dan ook blank te staan en niet zelden zijn de verschillende steden in de vallei van de Maas overstroomd. In 1926 komt Maastricht als gevolg van een dijkdoorbraak onder water te staan, zoals te zien is op deze beelden. Het stadsbeeld van Maastricht wordt voor een groot deel bepaald door de stenen Servaasbrug, de oudste brug van Nederland. Omdat de middeleeuwse brug niet bestand blijkt te zijn tegen het 20e eeuwse verkeer, krijgt ze er in 1932 een zusje bij. De nieuwe brug wordt naar goed katholiek gebruik bij opening religieus ingezegend. De hoogeerwaarde deken Wouters, bijgestaan door de heer Thewissen en de koster van de Sint-Servaasparochie, verricht de plechtige inzegening. Toen de moderne verkeerseisen te water en te land met een offer dreigden. Toen de nuchtere zakelijkheid kwam vaststellen dat de brug in de vorm waarin zij nu reeds eeuwen stond eigenlijk niet langer mee kon. Alom verzet gerezen is tegen een oplossing welke met de aanspraken van geschiedenis en traditie geen rekening hield. Dat die oplossing verre van gemakkelijk is geweest, zal de geschiedenis eveneens vermelden. Tal van plannen zijn ontworpen, bewogen en te licht bevonden, totdat de oplossing werd aanvaard, van welks voltooiing wij op deze historische dag getuigen mogen zijn.
Vlak naast Maastricht ligt de Sint-Pietersberg, een uniek natuurmonument. De berg bestaat van binnen voor een groot deel uit mergelsteen. Een zachte kalksteen die vroeger gebruikt werd voor het maken van huizen, kerken en kastelen. Eeuwenlang hebben mensen ondergronds grote mergelblokken uitgezaagd, waardoor er een groot ondergronds gangenstelsel is ontstaan. In de grotten is duidelijk te zien hoe de mergelblokken worden uitgezaagd. En er zijn plaatsen waar dat nog steeds gebeurt. De zachte kalksteen biedt geen grote weerstand. Dit is een blok van ongeveer 80 kilo. Van de vroegste tijden af hebben mensen in de gangen tekenen van hun aanwezigheid achtergelaten. Men kan hier lezen over het beleg van Maastricht in 1673 door troepen van Lodewijk XIV, die hier zelf geweest moet zijn. Vaak is de doolhof van gangen een schuilplaats geweest voor vluchtelingen. Zij bouwden er ovens om brood te bakken en hakten er soms diepe waterputten uit. Geregeld trekken geologen de gangen in, op zoek naar fossielen. Vooral in de laatste jaren hebben ze tal van interessante vondsten gedaan. Daar waar ze fossielen vermoeden, soms alleen maar herkenbaar door een lichte verkleuring van de mergel, wordt de kalksteen voorzichtig uitgezaagd. Zo werden onlangs beenderen ontdekt van een reuzenschildpad. Het bleek een versteende zeeschildpad te zijn die ongeveer 70 miljoen jaar geleden moet hebben geleefd. Eerder al was uit de mergelsteen de kaak van een mosasaurus tevoorschijn gebracht. Een reuzenhagedis die er volgens de paters Jezuïeten ongeveer zo moet hebben uitgezien. Paters van deze orde hebben sinds 1800 van alles in de berg uitgehouwen. Deze kapel bijvoorbeeld, waarvan ze de wanden ook zelf gedecoreerd hebben. Gelukkig blijft althans een deel behouden van dit unieke gangenstelsel dat ontstond doordat eeuwen achtereen mensen de mergelsteen er blok voor blok hebben uitgehaald. Vanaf de jaren 20 begint men uit de Sint-Pietersberg op grote schaal mergel te winnen voor de productie van cement. En op dit ogenblik vereist er een nieuwe fabriek, waardoor de productie nog aanzienlijk zal toenemen. Over de mergelwinning uit de Sint-Pietersberg is heel veel te doen geweest. Om ons land aan materialen voor de bouwnijverheid te helpen, moet helaas het verlies aan natuurschoon geaccepteerd worden. Door de cementindustrie ontstaat er een diep gat in de Sint-Pietersberg, wat de bijnaam Holle Kies oplevert. De grootschalige exploitatie heeft als gevolg dat een groot deel van het ondergrondse gangenstelsel verdwijnt en daarmee ook een belangrijk cultuurgoed. In de wand van de Sint-Pietersberg ziet men grote gaten op de plaatsen waar onderaardse gangen de berg doorkruisten. In de fabriek wordt de mergel gemalen en gemengd met pyriet, klei en water. En deze pap, die overigens nog verschillende behandelingen ondergaat, komt dan tenslotte in de enorme roterende cementovens, waarin ze bij een temperatuur van 1400 graden Celsius gedroogd wordt. Diverse bewerkingen zijn dan nog nodig, voor zij als de elementaire bouwstof cement de fabriek kan verlaten. Maastricht ligt dicht bij de grens met België. In de jaren na de oorlog zijn de kosten van het levensonderhoud in België hoger dan in Nederland. Honderden Belgen uit de grensstreek en grote steden als Luik komen dan ook boodschappen doen in Maastricht. De devaluatie had tot gevolg dat het Nederlandse geld voor de Belgen goedkoper werd. De opheffing van de distributie in ons land kort daarna deed de rest. Van dat ogenblik af trokken de Belgen over de Nederlandse grens, vooral naar Maastricht. Op de parkeerplaatsen daar ziet men 's middags alleen maar Belgische auto's. De fietsinstallingen kunnen de stroom nauwelijks verwerken. In de straten is het zo druk als in de dagen voor Sinterklaas. Maastricht heeft zich op de wekelijkse invasie ingesteld. Talloze winkeliers prijzen hun artikelen ook in het Frans aan. Wie geen Nederlands geld heeft of niet voldoende, kan ook met francs betalen. De middenstand van Maastricht vaart wel bij deze invasie. Van Belgische zijde probeert men echter de stroom wat in te dammen. Voor elke invoer hebben de Belgen nu een vergunning nodig. Over hun inkopen boven een bedrag van 200 francs moeten ze omzetbelasting betalen. Maar zolang de prijzen hoger blijven dan in Nederland, zolang zullen onze zuiderburen in ons land blijven kopen. En zolang zal dus ook Maastricht op zaterdagmiddag een echte Benelux-stad zijn.
Een week lang stond de oude Sint-Servaaskerk in een Britse stad, Maastricht genaamd. Met typisch Engelse bussen, voor brieven en voor drukwerk en ook voor passagiers. In 1954 organiseert het genootschap Engeland-Nederland in Maastricht een Britse week. De Maastrichtenaren hadden de medewerking van vele Britten. Onder andere van de Durham Light Infantry Band, die voor deze feestweek warm liep. Een Schots ensemble, de Dagenham Girl Pipers, trad onder andere op voor de jeugdige Maastrichtenaren. Dezelfde meisjes gaven ook een gracieuze demonstratie van Schotse volksdansen, waarbij het opviel dat het niet zo moeilijk is om naar andermans pijpen te dansen. In 1950 brengen koningin Juliana en prins Bernhard een bezoek aan Maastricht. Bij aankomst in de stad worden ze onder luid gejuich ontvangen. Over de Sint-Servaasbrug gaat de tocht naar het gouvernementspaleis, waar koningin en prins officieel zullen worden welkom geheten in de provincie. Alvorens Hare Majesteit het paleis betreedt, inspecteert zij in gezelschap van de prins de erewacht, welke bestaat uit manschappen van de tweede kaderschool der infanterie te Weert. Het marktplein is tot in de verste hoeken gevuld als de koninklijke calèche daar arriveert. Na een kort verblijf in de hal van het stadhuis verschijnt het koninklijk paar op het bordes om de zanghulde van de jeugd in ontvangst te nemen. Maastricht is 's avonds verlicht. Duizenden zijn er in de straten teruggekeerd om van het feerieke schouwspel te genieten. Door deze feestelijke stad is het vorstelijk paar na het diner naar de stad Schouwburg gereden om er een gala-soirée bij te wonen. Na de voorstelling in de stad Schouwburg was er tot besluit van deze vreugdevolle dag een grootse fakkeloptocht, welke door het koninklijk paar op de markt werd gadegeslagen en waarvoor het plein opnieuw met duizenden mensen was volgestroomd. Wat zou een katholieke stad als Maastricht zijn zonder bedevaarten en processies? Het belangrijkste katholieke evenement van Maastricht is de heiligdomsvaart die eens in de 7 jaar wordt gehouden. Over het Vrijthof in Maastricht trekt, gadegeslagen door tienduizenden, een deels religieuze, deels folkloristische stoet. Het is de laatste dag van de eenmaal in de 7 jaar plaatsvindende heiligdomsvaart. Kardinaal Willebrands is er, evenals bisschop Gijzen van Roermond, voor naar Limburgs hoofdstad gekomen. De borstbeelden van de Maastrichtse bisschoppen worden gedragen en begeleid door middelbare schooljeugd.
Ook uit België en Duitsland lopen delegaties mee in deze processie, waarvan de oorsprong teruggaat tot de 14e eeuw. De broederschap van Sint Hadelinus uit Vizé begeleidt de Sint-Lambertus-schrijn uit Luik, waarin zich het gebeente bevindt van deze heilige die in Luik vermoord werd. De processie is een optocht vol contrasten. De naam heiligdomsvaart is afgeleid uit de vaart of gang naar het heiligdom van Sint-Servaas, de eerste bisschop en beschermheilige van Maastricht. Eeuwen geleden al kwamen gelovigen uit de verre omtrek naar het graf van de heer van Tricht om zijn voorspraak in te roepen. De schrijn met het gebeente van Sint-Servaas is het belangrijkste voorwerp uit de religieuze omgang. Door het hart van de stad trekt de stoet in de richting van de Sint-Servaasbrug, die over de Maas naar het stadsdeel Wijk voert. Het 600 jaar oude beeld van Maria Sterre der Zee, afkomstig uit de Lieve Vrouwenkerk van Maastricht, is voorwerp van grote devotie. Opnieuw zijn in Maastricht de voornaamste kerkelijke schatten uit het Maasland rondgedragen in een religieuze manifestatie die in totaal zo'n 250.000 bezoekers trok. En bij Katholiek Maastricht hoort natuurlijk ook het jaarlijkse carnavalsfeest. Overal werden plaatselijke misstanden genadeloos aan de kaak gesteld. Maar in Maastricht, om maar een voorbeeld te noemen, stond de landspolitiek op de voorgrond. President Sukarno en minister Luns samen aan het twisten. Het lijkt te mooi om waar te zijn. De mannen die het voor het zeggen hebben in deze wereld komen er even slecht of even goed vanaf als de mannen die het thuis niet voor het zeggen hebben. Het kon niet uitblijven, het levende zebrapad. Vernuftige constructies dwongen de bewondering af van de tienduizenden die vol plezier het voorbijtrekken van de grote optocht gadesloegen. Dagen lang hebben de benedenmoerdijkers zich tot het uiterste ingespannen om zich op de manier die carnaval voorschrijft te ontspannen. En dat is ze weer mirakels goed gelukt. Zo namen wij u in deze aflevering van Mijn Maastricht mee langs het Vrijthof, via de Sint-Servaaskerk, naar de Sint-Pietersberg. U zag hoe Maastricht in de oorlog zwaar gebombardeerd werd. U volgde de indrukwekkende 7-jaarlijkse heiligdomsvaart. En u deelde mee in de feestvreugde van carnaval. Wij lieten u een speciaal stuk van Nederland zien. De cultuur en geschiedenis van Maastricht. Er was heel wat schoons te zien voor de duizenden die op het Vrijthof in Maastricht de carnavalsoptocht voorbij zagen trekken. Maar zeker is dat de verkleders zich nog veel beter amuseerden. Voor de actualiteit zocht men het onder meer in het Frankrijk van de Gaulle. Maar daar niet alleen, want menige Maastrichtenaar werd met duivels plezier te kijk gezet. Wij buiten Maastricht zullen alleen nooit weten of het hier om een populaire of een impopulaire agent gaat. Maar dat de politie hoog is, staat wel vast. Dit is geen pop, maar een levend draadplastiek. Bij carnaval mag alles en kan alles, zelfs de burgemeester omhelzen. Tussen de vele losse groepjes verscheen nu en dan ook een praalwagen. Alleen moet u mij niet vragen wat die olifant betekent. Of zou het een mammoet wezen, omdat 1000 eeuwen op u neerkijken? Maar hoe dat dan weer te rijmen is met de pas 20 eeuwen oude Romeinse strijdwagen, ik weet het niet. Enfin, ik zei het al, alles is mogelijk. En probeert u nu maar zelf uit te vissen wat dit betekent. Want ik kan het u toch niet aan de neus hangen. Voor de cameralieden viel er als grootste actualiteit te filmen de zelfmoord van het kabinet. En dat bewijst hoe slagvaardig men
althans aan het begin van de carnavalsviering weet te zijn. Kabinetscrisis ze daar in het zuiden in deze dagen ook maar een draad kon schelen, dat gelooft geen hond. Nou ja, hond...
...20 jaar nadat het oude door brand verwoest werd... strooit het nieuwe carillon van de Sint-Servaanskerk in Maastricht... zijn klanken over Limburgs hoofdstad. In de kerk op het Vrijthof, die gebouwd is boven het graf van de heilige Servatius... bevindt zich een schatkamer vol schitterende voorwerpen van kerkelijke kunst. Dit wat we nu voorstaan, dat is dus Maaslandse edelsmeedkunst... vervaardigd ongeveer 1160. Dus hier in deze kist, in dit reliquieschrijn... liggen dus het gebeente van Servatius, de eerste bisschop van Maastricht... die hier gestorven is in 384. Dan denkt er goed aan, Servatius, dat is de patroonheilige van Maastricht... de grote heer van het recht, zoals men hem noemt... waar heel Maastricht zijn bestaan aan heeft te danken. Het graf van Sint-Servaas in de naar hem genoemde kerk in Maastricht... is door de eeuwen heen een middelpunt van verering geweest. En ook nu nog komen hier dagelijks gelovigen een kaars ontsteken. Binnenkort zal Sint-Servaas wederom centraal staan in de zogenaamde heiligdomsvaart. Het religieuze feest dat te zijner ere eens in de 7 jaar in Maastricht wordt gehouden.